Yvonne uit Kadir en Keer kweekt hier in haar kwekerijtje wilde planten. Planten die het moeilijk hebben in Limburg. Je zou Yvonne met recht hoeder van de Limburgse natuur kunnen noemen. Dit is de kraamkamer. Dit is de kraamkamer, ja. Dit zijn de kraambedjes. Ja. Hier zie je wel, een paar duizend plantjes misschien wel. En die ben ik vanaf begin maart mee begonnen. Bijna alle planten beginnen met 2 blaadjes, dat noem je de kiemblaadjes. En het grappige is, die kiemblaadjes die zien er altijd anders uit dan de blaadjes die plant van zichzelf daarna krijgt. Om mezelf dan te helpen plak ik de naam van de plant die ik daar gezaaid heb, die zet ik op de voorkant erop. Na u, hè? Hier is de kwekerij. Jij bent een soort van moeder Teresa voor de wilde planten. Want jij maakt je sterk voor het behoud van planten die anders wellicht zouden verdwijnen uit dit gebied hier. Ja, destijds, ik kom uit Twente, dus ik kwam in Limburg wonen en ben hier verliefd geworden eigenlijk op op natuur en op met name de plantensoorten die ik hier zag in zoveel diversiteit, zoveel soorten. Dat is echt uniek. Maar tegelijkertijd hoor je ook het verhaal dat het niet zo goed gaat met al die planten. Ja. En dat er ook soorten verdwijnen. Op een gegeven moment ging me dat zo aan mijn hart dat ik dacht, ik wil daar iets mee. En toen zei ik tegen mijn man, ik heb gewoon zin om er zelf mee te beginnen. Nou, zegt hij, wat let je? In het begin heb ik sowieso geprobeerd om zoveel mogelijk het zaad ook echt uit... Ja, dat je ook echt Limburgse genetisch materiaal hebt, zeg maar. Hè? Ja. En dat ik die, dan kijk ik wel op plekken waar dan veel staat van een soort, waardoor ik dan een beetje zaad mag pakken. En je hebt echt maar heel weinig nodig, dan heb je al een zee van planten. Mijn man was beeldhouwer, Hans Bartelet. Hij maakte altijd beeldend werk, meestal van brons en steen. En hij heeft in het begin altijd abstract gewerkt. Maar toen wij hier kwamen wonen waren we zo omringd met natuur en zo beïnvloed door de natuur ook en geïnspireerd door de natuur dat ik begon met een wilde plantenkwekerij. En hij ging toen vervolgens steeds meer natuurlijke elementen in zijn beelden Een soort van kruisbestuiving tussen jullie twee. Ja, dit is even zo naar een bloem met 4 bloemblaadjes. En dan het hartje van het beeld. Dit is in brons is dat de zaaddoos van een klaproos. Dit heet het borstklankspel. En dit is mijn Walhalla, een speelparadijs. Het is een georganiseerde chaos. Nou, dat is wel grappig dat je dat zegt. Oh. Want georganiseerde chaos wordt vaak gekoppeld aan permacultuur. De permacultuur die zegt dat die neemt de natuur als uitgangspunt. En als we daar maar heel goed naar kijken, dan weten we hoe we onze tuin op een natuurlijke manier ook goed voor de tuin kunnen zorgen. Sinds we hier zijn komen wonen, zijn we gewoon nog veel meer met de natuur verbonden. Ja, het is een paradijsje hier.